is Ian. Wacht, ik is het zien. Ian Grut Godwin. We kunnen weer wat zien. Zonder. Nou, die oeren zonder Google Maps, die redden wij easy peasy. Ja, want wij hebben ook nog eens geheime wapen. Hij staat op het briefje. Ja, het zit in de voor in mijn tas. En er zit ik de kaart van Friesland. Oh my god. Wow! Wacht ik even. 50 push-ups, 20 sit-ups en 10 burpees. 50 push-ups? Ja, wat is elk al 24? En wat is 10 burpees? Wat is Ik dat? weet het, is Wat zijn een burpee. burpees? Burpee? Wat is een burpee? Oh, dat is... Oh, dat is... Wacht. Ja. Zo, hup. Ja, go. En dan spring. Ja, helemaal vast in. Ja! Lieve vrede. Nou, Een kom. piep. En... Als ik nou al inspiratieloos ben, dan wordt het nog een hele lange rij. We doen wel iets van een soort sketch-achtig ding. Dat is van deze supermerk. En dan zei ze, nou, hij is echt mooi. Spreekslinternij. Zei ik, waar stiet er dan? En dan zei ze iets van, ja, dat moet je inbepalen. Ja, zei dat iets. vind ik goed. Draaien! Yeah! Yay! Sporten! Oh, ik ben niet zo slecht. Dan nog draaien, huppakee. Go, hup. 4, 2 en draaien. Hoppakee. Is het terug? Ja. Zijn jij naar de Ietsje weer. volgende? Ja. Die is 20 Nee. punten. 3. 3, 2, 1. Nou, hij is splintersplinterij. Dus De Jim maar witte. Waar stiet er? Ze hebben Akram 20. Ja. Maar we gaan nog iets. Die zegt 20. Ja, die zit super. Is het al honger? ja, ik heb wel honger. we toch hebben alle tijd. In Friesland even net parachute. Ze zitten toch wat heel Konden we wel ook, ja. Of zeg je niet picknicken? Nee, leeg bij de groenfred. Zwemmen zijn Chucky, dit denk ik nog wel. Ja. Is dat? Stiet mij beter. Maar binnen we nou? Onzet. Onzet. En wij hebben een filmpje bij voor de TikTok race. Hey, wat ben wij? Wij binnen nou. Wacht even. Onzet. Onzet. Dus ik kan nou steeds mijn maatje erin zien. Pak hem, exmora, bolsword, stits en dan, hoe heet het, skinnygouten. Jalbert Järvink hebben we sowieso vinden. We moeten nog 44 minuten zonder Google Maps. Nou, hé, Buikje vol. gaan we weer. Ontbijt dan voor de kiezen. Jalbert, here we come. John? Tom, hebben die ook? Ja. Ja, zeker. Tjum. Ja, Tjum. 15. 15. Oké, tjum. Hoi, bij Jennifer. Hey Jennifer, Nee, ik ben een race aan het doen, Joert. En wij zijn in Jalbert voor Putten. Maar wij even plassen en een bakje koffie, hel je? ja natuurlijk wel. Wat is er nou dan? Koffie zetten. Ja, nee, het is cool, want deze past er net onder. Ja, maar we doen al echt correct alsof alsof dit helemaal geen wedstrijd is. Nee. Maar we hebben gewoon haast. Ja, maar dan ben ik lekker bloeien. En dan nemen we die koffie mee. Oké. Wij gaan nou naar John. En Guyske en Jennifer. Ik ben in Chelabert. Chelabert. Ja, wat gaan we nou in Jalbert van TikTok maatje? We kennen gewoon steeds van ja, er is hier niks. Ziek je maar uit werpen, dan winnen. Ja. Ik ken ook wel paaldansen trouwens. De hek opzetten. Ja? Ja. Ja. Jennifer, waar ben wij? In the middle of nowhere. Ja, we zijn echt... de Paul. Zal ik een hint, ja? Nou. Daar luidt de Asan. Oké. Oh. Vertel. Guyske, Chelabert, 20 punten. En we gaan naar John, dat is ik 20. Nee, Nee, dat is 15. 15. Ja. Wauw. Was nou die tuigje hier litten? Ja, sorry. Het is 10 van jou en we gaan kabelbanen. Jongens, ik weet even nou net waar Martijn is. Het is echt een heel groot probleem. Maar, oh. Wat was dit mooi? Hoi! Witte Jim, waar deze speeltuin is. Waar wij nou in stingen? Ik zou zeggen, lid witte in de reacties. Hoe lang moeten we nog? Zonder Google Maps? 9 minuten. Woehoe!
Oké, wij geven nog heen, Jennifer. Ja, dat is eigenlijk één plakje het vinden met een tak in, hè? Dat is zo. En als echt een jouwter weet ik net wat hij er met me van vielen. Maar ik neem het risico. Ik denk dat ik maar richting de ingang ren om dit te trekken. Goed idee. U samen. Kunnen we hier gewoon even naar boven rennen? Wow! Alles voor de pompen, jongens. Als je goed van een hele grote spin. Oh, daar ligt hij. Oh, is die op? Vriesbloed, choco. Nee, ja, hij rent net gelijk meer. Dus we kennen wel gewoon een leuk laatje. Hoppa! Hey! Het is pijnlijk duidelijk hoe zwaar ik ben. Was Riede? Ja. Ja. Mooi. Oké, we maken nou dus Oerenjaloeren voor hun ik ben een challenge. We kennen het van verplicht 30 minuten pauze. Ik vind de jaloeren stil, ik doe me goed. Want dan kunnen wij, we beginnen nou natuurlijk allebei de richting Snits. Ja. En de kans dat wij dan al die plakjes om Snits heen hebben terwijl hun stil zitten is natuurlijk ik wel wat. Ja, die doen we. Oké. Zullen we Boswart dan pakken? Ja, perfect. Is er al een leuk plakje in Boswart? Kerk. Je hebt die vette kerk waar ze ook videoclips maken. Route naar Bolsward wordt gestart. Ze! Jouren! Nee, die kan er net op zitten. Het is een hol aan de binnenkant. Kijk, ik heb voor jou een raadsel. Oké. Douwe Egberts zet ik nog een voornamen. Wist je wat dat is? Nee, kijk, verdij ik een raadsel. Waar ben we nou? Oh, best goed hoor. Ja. De doste feesthoed op en ik rest met die in alle aandacht. Het is toch bijzonder? Jaiske die heeft Jouren 10 punten. Oh, we zijn nu ook in Boswart, dus ook 10 punten. Ja joh. Oh, Soms kerst beter op een bord letten dan op Google Maps. Want nou, gingen we richting Sint-Niek en dan ineens kwamen Wouter en ik in. Ja. En ik denk, ik zeg krijg een bord, dat is de richting balkoers. Nou, die stiet er ik op, weet ik. Oké, maar dan wijken we nog wel een beetje af van deze tactiek. En dan geven we nou de nieuwe tactiek is gewoon borden volgen en dan hopen dat ze hierop staan. Ja, zo kennen. Oké. We zijn nu in Sint-Niek. Langwaar, zit dat er ook op? Ja. Nou, dat is dus ik richting terug. Nou. Oh, zien we dat oerslijn, hè? Goed, Oké. Wat dan? Ja, volgens mij staat hij erop. Sint-Niek. Wat voor TikTok gaan we dan? Sint-Niek. Ik heb wel iets van Sinterklaas. Hij komt. Als ik nou eerst om jou even film. En dan nou zo. En dan nou even als je 12. Ja, oké, 3, 2, 1. Hij komt, die lieve goede Sint. Mijn beste vriend, jouw beste vriend, de vriend van ieder kind. Nou, prima. Het is 39, tijd voor obstakel nummer 12. Hi, hi. Oké, obstakel nummer 12. Ben je weer klaar voor? ja, wij ben ik klaar voor. Ja. Je mooie jelloeren net rieden. Jaloer pauze. Ach. Dat ging wel zijn. Ja, dat Hier wel past wel. zijn, hier wel zijn. Sorry. Dan voor Jim hebben wij dat Jim een tientje met de vreegje. Oh, je vriend. Oké. Helemaal goed. Oké. Doen we dat. Doei. Succes. Hoi, hoi. Nou. Zullen we dat gelijk maken gewoon wel? Ja. Zal ik gewoon hier bellen? Ja, is goed. Zij binnen in blauw huis. Dus hoe ben je kennen? Oh, zij is sneekvak! Zij is sneekvak!